ook horen. Oh, ik moet nog de microfoon aanzetten. Nu, weer waar geschrokken deze zomer van een bereken in de winkel. De boes kost niet pijpen. Ongelooflijk. En nu horen ze iedereen het over pijpen en de boes kost niet pijpen. Nou, vanavond gaan we pijpen. We hebben de twee beste pijpers uit Limburg hier. Dat is Matthew en Matthew. Matthew, die komen straks terug aan de lijst. Ik vond van dit trouwens een schoon nummer. Als je straks als één mens durft te roepen, het zoeken doen we het nog. Nee, dat doen we aan de idee. Goed. We gaan verder, omdat we toch denken dat de cultuur hier in Limburg net zo goed is. Gaan we met het Limburgs volkslied verder, Limburg alleen. Ja, doet je met? Nog een beetje kleiner. We spelen Happy Together. Allemaal, ja? Happy Together. Ja, je gaat kijken maar, dat kan we spelen.
raadsvoorzitter. Nu al dit jaar ook een slager gemaakt en dat ging in Schotse stijl. En echte Schotten die hadden niks onder de rok. Meer doen dan één, behalve ene. Ene van ons eigen man heeft geen onderbroek aan. Wie is dat? Sorry meneer. Nee, wacht even. Diegene die ooit weer geen onderbroek aan, die moet straks even bij ons in de café komen. En die heeft een goed deed. Die krijgt een moes. Die krijgt de moes. En meer zeggen wel van wie of er het goed is of niet. Want de moes geven we zomaar niet aan. En we kijken dus eerst weer binnen. Goed, we gaan een liedje over de blote vod zingen. Kent hem? In de blote vod. Kortals vreugd zich af, is hij wel gezond in die blote kooi. Ja, met permissie van de volks mochten nu allemaal gaan staan. En met door. Ik heb hier van Hey, kom op! Hey! Okay. An dich interessiert, ja uns nichts mehr. En als de Lüdig gek aankijken, of dat ze gar nichts zoals geleerd, denk dan aan zo'n schoon meisje. In de blote koets. Schotsen en zeven springen in de koets. In de blote koets. In de blote koets. Komt als vruchtig aan, is er wat gezond. In die blote koets. Schotsen en zeven springen in de koets. In de blote koets. In de blote koets. Komt als vruchtig aan, is er wat gezond. In die blote koets. In die blote koets. De bremsen zie je, we gaan even allemaal zwaaien de boven naar de camera. Want Frank en Anouk die zijn daar aan het kijken, nu naar het oprijden, die kunnen er helaas niet bij zijn. Allemaal zwaaien! Hey, Anouk!
Safari. Trouwens, hier heb ik vanavond het jubileum. 15 jaar op de eerste bank. Dames en heren, een applaus voor de Wallenthijsen. Die hebben al 15 jaar de eerste prijs met de eerste bank veroverd. En dan hebben ze deze keer extra omdat we weer shots erop gedaan hebben. Nou, ik zie nog wat kijken. Goed, Engels erbij. Mijn taak een beetje spannen van taak afveren. Zo gaat het zo gaan, ja. Zo, ik ken het hoe zo eindigen. Nou, je laat ik van langs de taak langs een neerschuiven. Maar goed. We spelen een wals, die kennen we goed. We spelen altijd. Dat gaan we met. Tja.
even. Vragen of de doodles te vuren komen. Helemaal vooraan. Met mijn eigen trommelier. Matthew en een trommeleertje. Dan zeggen ze, kom maar vuren jongens. Kom maar met die lang moed. In vol honor, Matthew and Matthew, ladies and gentlemen, High Cathedral. Ze spelen op 4-42, let op. Dat is heel goed. Geweldig, echt. Zuid-Harmonie, Diekeneurt. Jongens, geweldig, bedankt. En wat is Zuid-Harmonie, Diekeneurt met als ze eens hier naar boven komen, ze komen niet eens naar boven, maar als ze naar boven komen, komen ze altijd met een verrassing naar boven. En dit jaar stukje verrassing, hier precies in het midden, 3 op een rij. Uit Schotland zijn de kleiner afgereisd. En weer vond je hier als vereniging, maar met name Prins Wil, daar vond je dat het op zijn plaats voor om deze 3 man die hier zomaar naar binnen zijn komen lopen, om die te onderscheiden met het speltje van de papegaai. Want we weten, als we hier ook op de buurt kijken, dat de Zuid-Harmonie dit jaar flink in de buitenland moeten tasten. We hebben ze gelukkig geen hongerbox over te kopen. Maar flink in de buitenland moeten tasten, want als ze kiks,
wat ze hebben uit moeten rieten om hier het slagwerk te krijgen. Dan kijk ik naar Butcher. Butcher, we hebben ze dik vanaf gehoord. Of nee, Leon, ja sorry, Leon. Ja, dat heeft de partje nog over, maar dat zoekt Butcher ook in het gebeuren. Maar ook de halve halfkronenkorps hebben zelfs Louis van der Rood geschaftigd om er hier het slagwerk AFK-oranje te krijgen. Officieel dit keer het speltje van de papegaai van Prins Wil de Eerste. Horen jullie het goed? Ja, dat gaan we. We mogen het storen één keer. En dan wil ik 2 keer zo uitbundig en nu zijn als de eerste keer. Hey! Kijk gewoon springen hier aan de zak. Nee, dus. Die zitten er ook niet schuiven. Vroeg dat maar aan de shot. Trekken maar erop, kom hoog door zin een blote vod. Schotsen en zeven, stringen in de grond. In de blote grond, in de blote grond. Komt als leuk zich af, is de bal gezond. In die blote grond. Ja, la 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 la, ja la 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 la. Ja, dat ze dan in Rotterdam kunnen huren. Hey, ja la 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 la. Als alles een beetje tegenzit en dich interessiert, ja, uns niks meer. Dan heb je nog altijd een Sonny gelet. Of dat ze En dan ging op de tafel staan. En dan trekt zich de box af. En dan snijdt er nog. in de blote koets. Hey! Shot. Schotsen en zeven, stingen in de grond. In de blote koets, in de blote koets. Tot als rustig gaat, is er al gezond. In de blote koets. Allemaal borsten, ja! Schotsen en zeven, stingen in de grond. In de blote koets, in de blote koets.
we zelf wat voor meer. Geef alsjeblieft.